Het Polytechnic College PTC is gestart met de bouw van haar eigen campus. De leiding en het bestuur hebben vandaag de eerste steen gelegd. PTC-directeur Robbie Holband zegt dat er een begin wordt gemaakt met 3 gebouwen op de PTC-campus, achter het IGSR-gebouw. In het nieuw collegejaar wil de leiding van PTC het nieuwe gebouw in gebruik nemen. 1. Met ondersteuning van onder andere ook Nathan studenten, samen met onze studenten, zullen we het tweede project later dit jaar opstarten om eigenlijk nog een vleugel op te zetten op dit terrein. We hopen hiermee een wezenlijke bijdrage te leveren aan de ontwikkeling van ons geliefd land, waarbij jongeren door een inspirerende, prikkelende omgeving gaan werken aan hun competenties. Dat is onze bedoeling en daar willen we naartoe gaan. Ashok Rambali, voorzitter van het PTC-bestuur, zegt dat het instituut eraan werkt om het onderwijs op elk vlak te verbeteren. Er komen ook nieuwe studierichtingen. Deze uitbreidingen zullen ten goede komen van de jonge Surinamers. Mogelijkheden om te studeren, mogelijkheden wat de markt allemaal te bieden heeft. In de Tibet-wereld is het namelijk zo dat zaken die bestaan soms afgebouwd moeten worden omdat er nieuwe zaken voordoen op de markt waarvoor je nieuwe studies nodig hebt om jouw jongeren te equipen om in de workforce deel te nemen en hun bijdrage te leveren. Dit is de eerste stap die wij gedaan hebben, gesteld hebben op het lange pad op weg naar een eigen gebouw voor PTC. En PTC, we dromen groot. PTC, we denken niet alleen maar aan Suriname, maar we zijn deelgenoot van de CARICOM. En we denken ook aan de hele region. PTC wil zo ver gaan dat wij een eigen gebouw hebben, waarbij ook jongeren kunnen accommoderen uit de region, uit CARICOM, voor studies wat ze daar niet hebben, wat PTC wel verzorgt. Ashok Rambali, voorzitter van het PTC-bestuur.